salpjes van aan de Belgische kust gevonden op het strand. Deze salpjes zijn gevonden in Kokzijde en Oostijnkerke. En ik dacht, misschien kan ik een aantal van deze salpjes tonen en een beetje uitleg geven en vertellen hoe ze heten. Want sommige hebben wel een grappige naam. Dus ik zal ze eerst anders uithalen. En er op het tafeltje leggen. En degenen die van dezelfde soort zijn, bij elkaar leggen. Oké, alright. Hier is er nog zand uit te komen, kijk. Oh nee, zoveel. Amai. We hebben nog een beetje zand mee. Oké, een momentje.
schelpjes die we hebben gevonden. Allemaal verschillende soorten. Sommige een beetje groter dan de andere. En ik zal er een aantal van dichtbij tonen en een beetje uitleg geven. Oké. De eerste die ik zal tonen is deze. Ik hoop dat je het goed kan zien. Dit is de schaalhoorn en hij lijkt een beetje op een hoedje. En hij heeft echt een hele dikke schelp. Het maakt deel uit van een slakkensoort. En de lijntjes die je ziet op de schelp heten eigenlijk ribben, blijkbaar. Het is een hele speciale vorm. We hebben er eigenlijk maar eentje van gevonden. Dus, voilà. Cute. Oké. De volgende. Misschien deze. Je hebt hem in verschillende soorten en groottes. Met soorten bedoel ik eigenlijk kleuren en groottes dus. Deze heet de tepelhoorn. Dat is een aparte naam. En je hebt ook glanzende versies. En deze slakken. Ook deze. Is ook van dezelfde familie, maar dan in een andere kleur. En dit zijn dus blijkbaar roofslakken. Ik heb het gisteren opgezocht. Het zijn dus blijkbaar ook kannibalen. Ze eten ja, dezelfde van hun familie op en zo. Dus het zijn eigenlijk wel een beetje creepy slakken deze. En wat dat ze dus doen. Dus ik weet niet of je dit al hebt gezien op strand. Van die zo'n zaalpjes. Dit zijn eigenlijk strandzaalpjes. Met zo'n haartje in. En ik en mijn moeder dachten eigenlijk dat er iemand dit had gedaan, daar een soort van een haartje in had geboord of zo. Blijkbaar komt dit door deze slakken. Deze slak kan blijkbaar een haartje boren door de schelp. Want een tong heeft blijkbaar mini-tandjes of zo. En dan kan ze eigenlijk een haartje boren door die schelp. Wat dat toch eigenlijk echt zo absurd is, want die schelp is zo dik. De natuur is echt heel speciaal. Wat is blijkbaar is afkomstig van zo'n type slakken. Dat is zo raar. Ja, echt gek. Dus ja, een gevaarlijke slakkensoort. Maar wel een hele mooie vorm. Voilà. Wat hebben we nog? Van deze hebben we er superveel. Ik zal ze proberen te tonen.
secondenlijm aan elkaar kleven, maar ja. Misschien is dat om elkaar te beschermen of zo, geen idee. Muiltje eten ze dus. En dan deze. Deze zien er heel fragiel uit. Deze eten de boormossel. Boormossel, heel speciaal. Het is een tweekleppige zelpdier. Zo dan eigenlijk. Hele mooie vorm. Voilà. En deze ken je waarschijnlijk ook. Dit zijn ook tweekleppige zeldiertjes. Dit zijn zaagjes. Heel cute. Als ze dan dicht zijn, is het dan zo. Voilà. En dan de laatste. En deze zijn mijn favorietjes. Ze hebben een super mooie vorm. Dit. En dit is eigenlijk het skelet van een zeeegel. Dus dat is eigenlijk van een groene zeeegel. En die vorm is super mooi. In levende vorm zijn het echt heel stekelige diertjes. Voilà, dit waren de zelpjes die ik wou tonen. Ik hoop dat je het leuk vond. En misschien heb je ook zoals ik iets bijgeleerd. Zoals in dit